open. Nou ja, we waren dus in Amerika en in 1976 in de staat Oregon. En er was een overweg en ja, er lag spoor, maar het was half verroest. En ineens gaat daar die ding-dong heen en weer en wij zaten daar te lunchen. Ik zei tegen mevrouw, er komt een trein aan. Nou, er kwam er dus zo'n houttrein langs met zo'n locomotief ervoor. En ik vond dat zo fantastisch, want als je dit ding in werkelijkheid ziet... Je moet je voorstellen dat die kardanassen, die maken een ongelooflijke herrie. Horen en zien vergaat je, heerlijk gewoon. Later mocht ik zelfs op de locomotief mee van het bedrijf. Nou, iets mooiers kan je niet voorstellen, dat is fantastisch. En toen was ik meteen verkocht. Ik heb alles wat ik aan treinen had, heb ik verkocht. En ik ben opnieuw begonnen, helemaal zelf. En dit is het resultaat na 30 jaar. Het is dus een houtbedrijf, zoals het bestond in de jaren 40 van de vorige eeuw. Dus zo zeg maar vlak voor en tijdens de Tweede Wereldoorlog. Het meeste wat ze gebruikt is de ponderosa of de sugar pine. Dit is ponderosa. En die zijn dus in 40 jaar zijn ze dus rijp om, laten we maar zeggen, geoogst te worden. Dus omgehakt. En de bomen worden dus op de trein geladen. Maar ze hebben 2 methodes. Deze methode is heel mooi. Kijk, hier ligt ook spoorrails op de wagens. En deze kraan die rijdt over die trein heen en weer. Die zetten ze vooraan. Hij vult de wagen. En dan rijdt die kraan achteruit en dan vult hij de volgende. In feite staan er hier maar 4, maar zo'n echte trein bestaat wel uit 60 van die wagens. Die houthakkers die wonen dus ook in een soort spoorwagens. Die staan op de rails, want die moeten ook elk jaar naar een ander deel gereden worden. Die zijn in dienst, laten we zeggen, tussen maart en eind september. En dan krijgen ze ontslag en red je maar. Er is een enorme canyon tussenin. Die is in werkelijkheid veel groter dan ik het hier maken kan. Maar er staat een houten brug in, nog altijd. Want dit lijkt een heel lief stroompje, maar je ziet aan het hout wat er ligt wel... dat het in de winter, zeker in het voorjaar, met smeltwater uitgroeit tot een reusachtige stroom. Er is geen enkele brug tegen bestand. Die slaan allemaal weg. En daarom maken ze bruggen van schragen. Die worden in de winter al klaargemaakt. In het voorjaar slaat die hele brug weg. De rails blijft hangen. En dan in 3 weken tijd zetten ze die brug met behulp van al geprefabriceerde schragen weer in elkaar. En dan kunnen ze weer rijden. Ook mijn personenrijtuigen. Helemaal zelf gebouwd. Helemaal van hout. Ingericht van binnen. Kachel zit er zelfs in, alles. Er zijn 3 types. Dit is een zogenaamde Climax. Maar het meeste heb ik Chase, dat zijn deze. Nou, deze is nog lang niet geschilderd. Die is dus nog in gewoon kopermetaal. Hier zitten de cilinders staan rechtop. En de kardanassen die lopen dus langs de zijkant. En daardoor, omdat het maar aan 1 kant is... Kijk, die loks zijn helemaal verschillend aan de beide kanten. Daarom ligt de ketel, die ligt helemaal uit het midden... want anders is er geen ruimte voor de cilinders. Dit is een hele kleine shay. Terwijl zo'n shay, als die voor de trein staat... die weegt 100 ton ongeveer. Ja, het zijn bakbeesten, hoor. Dit is ook helemaal van hout. Deze staat nog niet vast. Kijk maar. Zie je wel? En wat lastig is, dat zijn de shingles. Ze gebruiken houten spanen op het dak. Dat zijn eigenlijk houten plankjes. Ja, dat kennen we in Europa ook niet, die planken. En die moet ik maken van stukjes papier die ik erop plak. Hele kleine stukjes papier. Dat moet je ook allemaal maken. Er zijn mensen die gewoon zien als ik wat nieuws gemaakt heb. Dan zeggen ze, hé, dat stond er toch nog niet? Kinderen zien altijd dezelfde dingen eerst. Je zal het niet raden. Het eerste wat kinderen zien... Oh, daar staat een man een plasje te doen. Die is het eerste.
En het tweede wat ze zien is, oh daar is de wc. Kijk, er staat zelfs een rol wc-papier in. De kinderen zien dat altijd weer.